Het enige is dat ik gewoon één aanval moet kunnen overleven nog. En dan gaat het denk ik wel goed komen. Of... Dit hoeft geen eens. Het hoeft geen eens. Dit is zo lekker. Dit is de ultieme wraak. De ultieme payback. Gewoon one shot. Yo, ho, ho, ho. Welkom in 2021. Al een paar dagen. We hebben een lange weg te gaan op deze route en de volgende route naar het volgende stukje. En het is maar te hopen dat alle Pokémon het gaan overleven vandaag. We gaan ook weer een nieuwe Pokémon vangen op de volgende route. Daar gaan we wel komen vandaag. Doe een blauw duimpje omhoog als je deze serie vet vindt. En abonneer als je zin hebt in 2021. Een nieuw jaar, we zijn er klaar voor. Let's freaking go, guys. Een TM'tje, Smart Strike. Het is een Steel-type move. En die kan ik aan niemand leren. Ik heb toch altijd het gevoel dat op deze route zomaar even iets fout kan gaan. Ik moet ook continu wisselen van het eerste Pokémon. Want hier lopen allemaal Pokémon van verschillende types rond. En de Girdertje gooit een Dynamic Punch. Ja, en ik ben gelijk confused. Lekker dit. Kom op, raak hem gewoon, Slowpoke. Kom op. Lekker. Oké, one hit KO'tje voor Girder. Nee, dat dan weer niet. Hij trekt even een eng gezichtje. Daardoor is mijn speed naar beneden. Maar ik was sowieso al langzamer. Dus boeien. Oké, nu ga ik dus mezelf klappen. Slowpoke? Waarom doe je dat? Waarom zou je jezelf slaan? Kom op, jongen. Oké, hij is nu niet meer confused. En we missen onze aanval. Lekker dit. Ik denk even snel dus een Girdertje te slopen. Maar zo werkt het gewoon niet. Ik begin een beetje twijfels te krijgen over Slowpoke. Alhoewel die wel goed kan verdedigen. Hij overleeft dit wel gewoon allemaal netjes, weet je wel. Dat is ook wat waard in de Nuzlocke Challenge. Maar zo langzamerhand begin ik te merken dat het misschien toch goed is om een Slowpoke te evalueren. Ben ik nou weer confused? Oké, maar ik raak hem wel. Man, Girder. Beter geef je mij 3 miljoen XP. Kom maar, 3 miljoentjes. Miljoentjes. Oké, bijna. Mogen we deze aflevering trouwens Rillaboom weer gaan gebruiken, jongens? Het wordt wel weer tijd, toch, dat we Rillaboom mogen gaan gebruiken. Staat een freaking Golett in de weg? Kijk, dat bedoel ik dus. Dat moet ik dus echt niet gaan doen met Slowpoke. Kom op, bulldoze hem de moeder. Oké, het is niet super effective. Golett gaat voor Heavy Slam. Ik denk niet dat hij heel veel zwaarder is dan mijn Diggersby. Nee joh, niet zo stoer doen tegen mij, vriend. Ik ga mezelf even lekker ingraven. Laten we hopen dat er deze aflevering niet weer iemand kapot gaat, jongens. We zijn twee Pokémon verloren. Deel even je mooiste moment in de comments over Stunky en... Sizzlypeed. Laten we ze nog één keer eren, die twee. Dit is wel echt een nare route, want tegen die fighting Pokémon kan ik gewoon niet heel veel doen. Dat was natuurlijk ook het probleem in de gym van B. We kunnen deze fighting Pokémon eigenlijk alleen maar eventjes makkelijk verslaan met Rillaboom. En ja, enigszins met Slowpoke. Voor de rest heb ik gewoon geen goede Pokémon tegen fighting Pokémon. Omdat de helft van mijn team ook een normal type is. Dus dat wil je niet tegen fighting type Pokémon. Want dan word je gewoon keihard genakt. Jemig, Slowpoke. Heb je vandaag een abonnement genomen op het missen van aanvallen ofzo? Jongen. Volgens mij heb ik 5 keer geprobeerd aan te vallen. Hij heeft 1 keer zichzelf geslagen en 3 keer heeft hij gemist. Kom op, man. Kijk, zo, hoppakee, lekker. En dan kan je het afmaken met een psychic. Maak hem kapot. Kijk, lekker. En door. Kijk, ik word de hele tijd aangevallen door deze gladiolen. Ze rennen ook de hele tijd naar je toe, echt scheid irritant. Nou, weet je wat? Misschien is Slowpoke ook gewoon nog wel goed genoeg voor het team. Kijk, dit doet hij toch wel lekker. Hij gaat ook bijna een level omhoog. Oké, laten we een rondje lopen. Even hier naartoe. 3 Luxury Balls. Dat vind ik de mooiste Pokeballs trouwens. Ik vertrouw die Fellings niet, hè. Die kent straks opeens... Ik vertrouw die Fellings echt niet, hè. Het is een Fighting-type Pokémon, maar straks kent hij ook opeens een Bug-type move. En dan ben ik gigantisch de Sjaak met Slowpoke. Oeh, deze boost de power van Fairy-type moves. Dat kan wel interessant zijn voor Morgrem. Geven we deze even aan Morgrem. En dan geef ik de Rocky Helmet eventjes aan... Die kan ik ook aan Slowpoke geven. Laten we even kijken wat dat doet als ik die aan Slowpoke geef. De Slowpoke Psychic moves zijn nu ietsje minder sterk. Maar hij heeft wel de Rocky Helmet, dus dat is wel lekker. Oké, let's go. Even naar deze. Zou de ideale Pokémon zijn voor. Dan hebben we. En. Oké, hij probeert Dynamic Punch, maar hij mist. Dus we kunnen de Rocky Helmet nog niet testen. Nou, dit doet nog steeds hartstikke veel damage, joh. Dit gaat hartstikke goed. Kijk, nu doet hij Slam. En nu wordt hij dus geraakt door de Rocky Helmet. Ik vind dat echt zo'n fijn item, Rocky Helmet. Eigenlijk moet ik gewoon al mijn Pokémon een Rocky Helmet geven. Slowpoke gaat nu naar leveltje 42. Die wil Raindance leren. Nou, nee. Dat is echt een beetje een nutteloze move. Niet voor deze Slowpoke in ieder geval. Welke Pokémon heeft deze mevrouw bij zich dan? Ik vind het altijd eng hoor. Met van die trainers die hier altijd rondlopen. Om daar even mee te gaan battelen.
Een Dreepy. Dragon-type Pokémon. Ja, dan moeten we nu Morgrum eigenlijk gaan proberen, hè, jongens. Laten we kijken of Morgrum dit kan. Oeh, hij begint wel met Astonish. Helemaal goed, helemaal goed. Ik ga Draining Kiss doen, jongens. We gaan hem kussen en alle HP uit Dreepy zuigen. Kijk eens, lekker dit. Ja, dit kan tegen Ryan straks nog wel echt een goede Pokémon zijn, hoor. Als hij straks nog geëvolueerd is ook. Nu een Vullaby. Daar hebben we natuurlijk Heliolisk voor. Ik heb wel het gevoel dat nu we Heliolisk in ons team hebben en Morgrum, dat we iets meer allround zijn. Dus dat we iets meer counters hebben voor elk type Pokémon. Dus dit is best wel nice, man. Ik hoop echt dat dit team bij elkaar gaat blijven. Maar, hé, we weten niet wie we op de volgende route gaan vangen. Oké, dit was een redelijk makkelijk gevecht tegen Barbara. Nice, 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 nice. En door. Een Big Nugget. Oeh, ik wil even deze Boldore verslaan. Shiny Boldore is echt cool, man. Die wil je echt hebben. Dan zijn die rode steentjes zijn blauw. Dat is echt super cool. Ik heb hem even ingegraven en ik doe een dik op zijn bakken. Oh, zo dan. Oké. Boldore is wel ziek sterk. Ik ga hem nu sowieso niet verslaan met dik. Dus laat ik dan maar gewoon twee keer Bulldoze doen, zodat hij ze... Oh, wat? Jemig. Hij heeft zichzelf echt goed beschermd nu. Nou, Rock Slide doet niet zo heel veel damage op mij, gelukkig. Ga ik toch maar weer dik doen. Zieke defense, jongen. Zieke defense, man. Holy crap, yo, Boldore. Ik hoop ook zieke XP. Nou ja, het is oké. Het is oké. Morgrum en Persicker gaan beide een leveltje omhoog. En Persicker wil nu Slash leren. Even kijken wat hij ook kan. Ja, die kan ik veel beter leren in plaats van Fury Swipes. Fury Swipes mag weg. Slash is een veel betere move. Kijk, en nu moet ik dus weer wisselen. Want je wil dus niet dat deze Girder tegen jouw Diggersby gaat, maar tegen je Slowpoke. Ik ben bijna door mijn Psychic heen trouwens. Ik kan nog drie keer Psychic doen nu. Dat is wel een beetje jammer, jongens. Hiernaast die op, na drie keer Psychic. En ja, oké, nu mist hij niet. Lekker, lekker. Diggersby naar level 42. Heliolisk naar level 42. Dit is allemaal lekker voor de XP, deze route. Maar ik wil nu door. Ah, weer een trainer. Welke Pokémon heb jij dan? Jij wannabe popstar. Misschien moet je meedoen aan The Voice of Holland of zo. Tokidemaru! Gelukkig ben ik geen Water-type meer. Doe maar een Psychic-je wat helemaal nul damage doet. Let's go, Diggersby! Ja, jammer joh. Je gaat me niet raken met je Zingzappy. Bulldozen de moeder. Dat klinkt zo lekker, jongens. Oh, dat was het ook alweer. Je had alleen een Togidamaru. Wel leuke Pokémon trouwens. Echt leuke Pokémon. Even kijken wat die beneden loopt. Oh, Fellings. Ik wil geen Fellings. Laat me met rust, Fellings. Oh, hier nog een Fellings. Oké, lopen, lopen. En dan ligt hier nog een TM. Maar hier zit ook een Crustle verstopt. En dat is een Bug en een Rock-type Pokémon. Normaal gesproken zou Bulldoze super effective zijn op Rock. Alleen omdat die Bug is, dan is het niet super effective. Zo'n handige Pokémon voor mijn team Diggersby. Ik had het nooit verwacht in het begin dat ik nu nog steeds met mijn Diggersby zou zijn. Crustle die heeft een aardige goede defense, zoals je ziet. Dit is al de derde keer dat ik hem nu aan. Ik heb denk ik 5 aanvallen nodig om hem te verslaan. Hij doet ondertussen steeds Rock Blast. Geen idee waarom, maar dat doet bijna geen damage op mij. Of misschien red ik het nu net met Dig. Hij kent volgens mij alleen maar Rock-type moves. Dan had ik dit ook gewoon met mijn Slowpoke kunnen doen. Oké, hij is bijna kapot. Nog even een Quick Attackie. En dan is het klaar. En ik denk dat we hier wel lekker XP'tjes van gaan krijgen van deze Crustle. Hoeveel XP'tjes krijgen we? 1288 voor Diggersby. Nice. En de rest ruim 600. Oké. Nou, hier deden we het voor deze TM. Brick Break. Ja, dat is eindelijk een goede fighting-type move. Nou ben ik benieuwd of ik die dan ook aan iemand kan leren. Diggersby kan hem leren en Rillaboom kan hem leren. Dat is interessant. Ik zou dit kunnen leren aan Rillaboom. Eens even kijken. Hij kent Knock-Off, Double Hit, Drum Beating en Razor Leaf. Ik denk dat ik dit ga doen in plaats van Double Hit. Ja man, let's do this. Let's do this. Dit voel ik wel. Oh, kijk. En we kunnen natuurlijk ook deze move in plaats van Double Kick doen bij Diggersby. Brick Break is sowieso beter dan Double Kick. En hij kende een fighting type move. Dan leert hij nu dus alleen een betere fighting type move. Lekker TM'tje. Eindelijk een goed TM'tje, jongens. We hebben veel TM's gepakt waar we niks aan hadden. Draining Kiss hebben we gekregen van Opal. Die was nice. En nu hebben we dus Brick Break. En hier is een duo battle. Ja, ik durf dit niet aan. Ik ga dit niet doen. Ik weet dat ik hier XP voor krijg, maar ik kan dit gewoon beter niet doen. Duo battles zijn zo onvoorspelbaar, jongens. Oh, we mogen hier helemaal geen Pokémon vangen. Dit is ook nog steeds route 8. Oh, wat flauw. Ik dacht, dan mogen we hier in het ijsgedeelte een nieuwe Pokémon vangen. Maar dat is helemaal niet. Oh, nee. Niet die Sock, jongens. Niet die Sock. Ga weg. Die spawn. Nee, ik wil ook niet tegen jou. Ik wil ook niet tegen jou. Ik wil wel tegen jou. Dit is een politieagent. Die heeft vast weer een Growlithe. Hij heeft zelfs een Arcanine. No way. No way.
Jij gaat niet tegen mijn Persecutor. Je Arcanine maakt mijn Persecutor in één klap dood, jongen. Jij mag lekker tegen mijn Diggersby. Ga maar even onder de grond, Diggersby. Diggersby is zelfs sneller dan Arcanine. Hoe dan? Arcanine is zo'n super gave, super dope hond. Die er echt super snel uitziet ook. Maar mijn Diggersby, dat konijn, is gewoon sneller dan Arcanine. Hoe kan dit? Hoe is dit mogelijk? Ik heb de beste Diggersby in de geschiedenis van de Diggersby's. Niet normaal, man. En Rillaboom gaat lekker naar level 45. Hij heeft nog een Pokémon. Een Boltund. Ja, die Boltund die is alleen dus wel sneller dan mijn Diggersby. En ik moet hierna denk ik echt even een potion gaan geven. Tenzij ik die Boltund natuurlijk in één keer kapot maak. Ja, nice. Ben ik nu wel sneller? Beter maak ik hem in één keer kapot dan. Slowpoke gaat naar leveltje 43. En nog steeds gaat zijn special defense en zijn speed niet omhoog. Dat is echt wel een beetje triest. Oké, weet je wat? Ik ben er weer vandoor, jongens. Ik ga naar de volgende stad. Let's go naar Kirchester. En hier hebben we de volgende gym. En dat is de Rock Gym van Gordy. Als ik het goed heb tenminste. Ja, inderdaad. De Rock Gym van Gordy. Let's get it on. Laten we dit gaan doen. Hoppie, ben je alweer klaar hier? Huh? Hij heeft verloren. Gast, je hebt een Inteleon. Hoe verlies je van Gordy? Oh, hop. Het wordt nooit meer iets met jou, denk ik. Weet je, ik vind wel dat we nu Rillaboom weer mogen gebruiken. In de vorige gym hebben we hem niet gebruikt. Ik vind dat dat nu wel weer mag, jongens. Let's go, Boldor. Go, Rillaboomer. Ja, hij is nog steeds wel sterk. Diggersby gaat naar level 43. En dat zijn de twee Pokémon die we het meest moeten gebruiken hier. Rillaboom en Diggersby. Diggersby wil Swords Dance leren. Nou, dat hoeft niet van mij. Doei, Abigail. Hallo. Deze chick zei, rocktype Pokémon zijn geweldig. Eerlijk gezegd vind ik dat niet echt. Oh, wacht even. Wacht even. Beter kan ik hem gewoon slopen met drumbeating. Let's go, Rillaboom. Maak hem kapot, want anders heb je misschien een probleem, vriend. Oh, hij doet gewoon Stealth Rock. Als je nou slim bent, dan had je een bug-type move op mijn bakkes gedaan. Helaas is die niet slim. Let's go for Brick Break. Bam! Later, Crustle. Oké, ik ga nu Diggersby gebruiken, ja? Diggersby! Doe jij deze battle? Oh, dat is nog een gelukje ook, want we moeten nu tegen een Pokémon die ook Fire-type moves kent. Karkul. Hier had je natuurlijk ook Colossal, hè? Gigantamax Colossal. Dus we moeten daar sowieso strakjes Diggersby voor gaan gebruiken. Gordy heeft Gigantamax Colossal. Dus dan kunnen we Rillaboom niet eens gebruiken. Want als hij een vuurtype move op zijn bakkers krijgt, is het klaar. Diggersby, je bent mijn held. Wat een basis-Pokémon ben jij. Wat ben ik blij dat jij in mijn team zit, jongen. Sudowoodle. Brick break hem. Oké. Of niet. We moeten hem toch weer de moeder bulldozen, denk ik. Oh, ik kan niet langer ontsnappen. We moeten dit winnen, anders gaat Diggersby dood. Diggersby mag niet dood. Diggersby mag nooit dood. Hij doet Wood hem. Oeh. Auw. Oh, man. Oh, ik was bang. Dit is precies wat een Nuzlocke Challenge is. Zo spannend. Het kan zomaar ineens afgelopen zijn met een Pokémon. Dan kan je niet meer ontsnappen. En als ik nu nog één beurt nodig had gehad, hè, om deze pseudo-Woodo te verslaan, dan was Diggersby gewoon weg. Ah, Morgrem en Persecutor gaan een level omhoog. En dit is waarom je altijd de video gewoon tot het einde moet kijken, jongens. Holy moly. En hier is nog een reden waarom je een video tot het einde moet kijken. Morgrem gaat evolueren naar Grimmsnarl. Rawr, lekker, man. Hier ben ik ook heel blij mee, jongens. Hij wil gelijk een nieuwe move leren. Spirit Break. Dat is een Fairy-type move. Oeh, dit is nice. Hiermee maak je ook de special attack van je tegenstander gelijk lager, terwijl je hem aanvalt. Dus ja, dit wil ik leren, man. Dit wil ik zeker leren. Kijk, nu wordt Grimmsnarl echt een baas. We moesten hem even een klein beetje trainen, maar nu begint hij echt bazig te worden. Laat me even een Hyper Potion geven aan Diggersby. En dit is gelijk het einde van deze video. In de volgende video gaan we Gordy verslaan. Maar ik moet even wat te drinken gaan pakken en even hier van bij komen. En in de tussentijd moet jij een blauw duimpje omhoog doen. Abonneer op dit kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. En als je me live wil zien gamen, moet je me volgen op twitch.tv/rickettune. En dan zie ik je daar. Of gewoon bij de volgende video. Met Diggersby. Oh. Mazzel.